Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor roofvogels. En daarom is uitgenodigd en gekomen Marina Bliek uit IJsendijken. Marina, van harte welkom. Dankjewel. Marina, vertel eens even iets kort over jezelf, over je bedrijf en over je hobby. Nou, ik ben Marina Bliek, zoals je al zei. En ik ben valkenier. Ik heb de opleiding voor valkenier gedaan, heel lang geleden. En ik woon sinds een jaar we woonden nu 10 jaar denk ik, in de polder in IJsendijken. En daar hebben we een bedrijf met een heleboel roofvogels en uilen. En daar doen we allerlei activiteiten mee. Nou, we hebben daar een mooi filmpje van. Ja. En zullen we daar even naar kijken? Ja, is heel goed. Oké. Fijn. Valkerij is de jacht met roofvogels. Dat is hetgene waar het om gaat. Ik ben Marina Bliek. Ik ben valkenier en ik woon hier samen met mijn man en een heleboel roofvogels en uilen. Ik ben 20 jaar geleden begonnen. Ik was altijd gek van roofvogels in de natuur. Ik kwam een valkenier tegen en toen zag ik dus dat je met die dieren kon samenwerken min of meer. Dat je er een band mee op kon bouwen. Dat vond ik zo mooi om te zien. En toen dacht ik, ja, dat zou ik eigenlijk ook wel willen. En ik vond zelf, als ik iets ga doen met roofvogels, moet ik weten hoe. En wat is verantwoord en wat kan je en wat kun je niet. Nou ja, daarom ging ik dus in de leer bij een valkenier. Ik heb er 5 jaar over gedaan en toen werd ik eens gevraagd voor een verjaardag. En ik werd op de school van de kinderen gevraagd van, goh, kom eens met die vogels en kun je eens wat vertellen. Zo is het eigenlijk gekomen. En heel klein begonnen en het is gegroeid. En nu hebben we dus een heel bedrijf met vogels. We doen allerlei activiteiten, kinderfeestjes, workshops, shows, demonstraties. Wij kunnen mensen laten genieten van de vogels. Wij kunnen ze iets leren over de vogels. We kunnen ze laten zien hoe het werkt in de natuur. Nou, een lievelings, ik vind ze allemaal geweldig. Maar mijn eerste vogel, die is er nu nog steeds. Die is wel een beetje aan het eind. Jarik, het is een woestijnbuizerd, een herreshoog. Daar ben ik ooit mee begonnen. Hij heeft mij eigenlijk alles geleerd. En ik heb hem geleerd wat hij nu doet allemaal. Het betekent heel veel. Het is het uitkomen van een droom eigenlijk die ik altijd had. Als je je droom waar kunt maken, als je kunt doen wat je het liefste doet. Iedere dag. Ja, dat is geweldig. Totaal geen moeite mee. Nou Marina, dat was bijzonder hè, de natuur en de mensen samen zo, weet je wel. Ja. Maar voordat we het over andere dingen hebben, welke attributen heb je allemaal nodig om valkenier te zijn? Kun je er eens een aantal tonen? Ja, nou dat is best wel veel. De basis is natuurlijk de handschoen. Een valkeniershandschoen, ze leren handschoen, want ze zitten op de handschoen, ze knijpen. Ze hebben een kracht. beetje hoger houden misschien? Zo, ze hebben kracht in de klauwen. En daar heb je dus, dit is een beetje standaard handschoen voor de gewone vogels. En we hebben natuurlijk hele dikke voor de grotere vogels, langere voor de arend en zo. Maar dit is een standaard handschoen en die gebruik ik eigenlijk bijna voor alle vogels. Behalve de arend, daar heb ik dan een andere voor. Een lange lijn. De lange lijn is om de vogel te trainen. Dus als je een vogel koopt, dan koop je hem bij een kweker en dan is die nog jong. En dan moet je hem nog alles leren. Dat is het beste, want dan kun je hem helemaal naar je hand zetten. Tenminste, helemaal naar je hand zetten. Je kunt hem vanaf jongs af aan alles leren en zo op de manier zoals ik het wil dat hij het doet. En hoe lang is zo'n lijn nou bijvoorbeeld? Nou, deze is niet, ik denk 60 meter of zo. 50, 60 meter en dat is om te beginnen. En wij hebben in de tuin bij ons op het vliegveld, zo noemen we dat dan, hebben we standaard, dat is een vaste lijn. En die gaat echt over heel het veld. En dat is met een staaldraad met een ring en daar doen we hem dan aan vast. En dan kan die echt een heel eind vliegen. En dat is het begin. Als hij dat doet en hij komt op ons als we fluiten of als we hem roepen, dan kan hij los. En in het begin duurde het heel lang voordat je het allemaal door had. Maar nu binnen een paar weken is een vogel los, soms nog geen week. En fluiten doe je dan met dat fluitje? Ja, wat, dit is de fluit. En dat is natuurlijk... Laat maar even horen, even. En dat is altijd zo tut. Nou, je hebt verschillende signalen, maar dit is komen. En je hebt, soms doe ik heel veel met mijn stem. Maar de fluit reikt verder. Dus als een vogel verder weg is, dan is het mooi dat je die fluit hebt, want dat reikt verder dan je stem. Ja.
En ze worden op allebei getraind, op mijn stem en op de fluit. Dus als het gewoon op het veld is bij ons, dan gebruik ik meestal mijn stem. Ja. En dit is dan voor verder weg. Ja, ik snap het. En verder? Dit is een loer. We draaien de valk een loer. Iemand een loer draaien is een bekend gezegde. Ja. Nou, dit is een loer en daar trainen we de vogels op. We gooien ze los, ze gaan vliegen, ze gaan de lucht in, ze gaan vliegen. Ze blijven wel een beetje in de buurt natuurlijk, ze blijven boven je cirkelen, ze gaan soms wat verder weg. Op een gegeven moment moeten ze terugkomen. Dit wordt eigenlijk alleen gebruikt bij de valken. Dus de training van valken en het vliegen van valken. En hier doen we een stuk vlees op, een kuiken of een duivenvleugel of iets wat hij heel lekker vindt. En dan ga ik mee draaien. Dus hij gaat eerst vliegen en op een gegeven moment wil ik dat hij terugkomt. En dan fluit ik en dan draai ik met de loer, dan ga ik dus mee draaien. En hij weet dat daar iets lekkers op zit, dus hij wil dat pakken, de vogel. Dus dan gaat hij duiken op die loer om dat te pakken en ik draai het net voor zijn neus weg. En dat is een loer draaien. Dat is iemand de loer draaien, dus het is net of hij iets krijgt en dan draai ik het voor zijn neus weg en dan heeft hij het niet. Zijn er nog meer spreekwoorden die uit de valkenarij komen? Van Dat weet Jacoba ik van eigenlijk Beieren niet. of Ja, zo? Jacoba van Beieren, ja, er zijn er vast wel meer. Ja, daar zijn er wel meer, maar daar kom ik zo, Daar nu komen zo we gauw er niet misschien op. straks nog even. Maar misschien straks even. Maar dit is dus eigenlijk om de vogel te trainen. Want dan gaat hij weer de lucht in en dan komt hij weer terug op die loer en dan draai ik hem weer weg. En dan blijft hij vliegen en hij blijft aan de gang. En dat is eigenlijk om de conditie een beetje beter te maken. Ja, en ook de timing, dat hij zo in een duikvlucht... Ja, en eigenlijk mag hij het dan in het begin niet pakken, maar soms zijn ze zo snel dat ze mij te snel af zijn. En op het laatst krijgt hij gewoon de loer als beloning. Oké. Ja, en het heet iemand een loer draaien, want je doet net of hij hem krijgt en je trekt hem toch net weer helemaal weg. duidelijk? Ja. Oké, die kan even weg dan. Terug, dus Ja. dat is de loer. En de tas natuurlijk, die hadden we al gehad volgens mij, is het niet? Nee, de tas moeten we nog even... De handschoenen hadden we gehad. Even Nou, boven de tafel. Dit dan. is mijn valkenierstas. Hij ziet er niet meer uit. Het is mijn eerste tas nog. En ik Maar je ben kunt wel zien dat die gebruikt is. Ja, natuurlijk. ik ben al 20 jaar bezig en ik draag altijd deze tas. En wat het doe je is- nou in zo'n tas dan? Het is een damestas, die is wat kleiner. Nou ja, het voer en Dat de komt loer straks. eventueel. Ja. Hè, de loer, als ik de loer ga draaien, dan heb ik die tas. Ik heb hem altijd aan als ik met de vogels bezig ben. En er zit altijd voedsel in natuurlijk. Ja. En de loer of de ballig of wat je nodig hebt. Dus eigenlijk train je net als honden, hè, dat je een stukje Ja. voedsel krijgt. Doe je dat ook met Ja, de roofdieren? ja eigenlijk wel. Ja. Belonen voor goed gedrag. Ja. En hoe voorkom je nou dat hij slecht gedrag heeft? Je kunt ze niet straffen. Nee. Je kunt ze niet straffen, dus je moet gewoon zorgen dat hij het goed doet. Ja. Ja, het lijkt allemaal heel makkelijk, maar je traint eerst aan een lange lijn en kleine stukjes. En dan weet hij heel snel dat hij dus naar de handschoen moet komen. Ja. En dan maak je de afstand groter. Ja. En op een gegeven moment gaat hij los en dan weet hij ook wat de bedoeling is. En, dan En gaat wat hij heb je heel dan nog meer? Maar zal ik de tas even Ja, aanpakken? de tas. Dit is dan de ballig. Hier leren we de vogels mee op konijn jagen. Want een Dus dit valkenier... is eigenlijk een konijnenvel? Ja, dit is een konijnenvel. En een valkenier is eigenlijk iemand die jaagt met roofvogels. Hè? Dus die jaagt met roofvogels. En dit is dan om te leren dat hij een konijn moet pakken, hoe hij een konijn moet pakken. En dat doen we dan een lange lijn aan, trekken we voort, dan doen we een stukje vlees op ook. En dan weet hij dat hij dit lekkere harige ding moet pakken als je het veld ingaat en hij moet een konijn of wat dan ook vangen. Dus, maar dit leer je hem dus op een konijn te vangen. En iedere keer als hij hem dan pakt, wordt hij beloond ook inderdaad weer met een stukje vlees. En later ga je het bos in of het land op als je echt gaat jagen. En dan herkent hij sneller een konijn. Oké. En die duiven die we gebruiken ook op de loer, zeg maar, dat is ook een soort... Zo leer je ze ook eventueel ik doe altijd duiven op de loer. Maar de valken kunnen dan, stel dat je ermee gaat jagen, hebben ze ook echt snel door dat ze die duiven moeten pakken. Dat is helemaal duidelijk. Ja. Stel nou dat je ze moet blinddoeken. Heb je daar ook iets voor? Ja, we hebben een huif. Hoe heet dat? Een huif heet dat. Dit kan ook weg. Ja. Dit is een huifje, dat zetten we bij valken. We doen dat alleen bij valken. Valken huiven we, dus die zetten we een hoedje op, zodat ze niks meer zien. De snavel komt erdoor en de snavel gaat hier doorheen. Dus je hebt de vogel op je handschoen. Hè? Ik heb de handschoen, daar zit dan de valk op. En die heb je vast. En dan moet dat over zijn kop. Maar niet altijd wil hij dat hebben. Want ze zitten veel liever te kijken om hun heen. Maar dan wrijf ik eerst over zijn borst met die huif. En dan heel snelle beweging over zijn kop. En dan komt hier zijn snavel doorheen. En dan zit hij dus op je handschoen. En dan moet je met je mond die riemen dicht trekken. Oh zo ja? Ja. Ja, tuurlijk. Want je hebt maar één hand meer. Ja. Dus, en dan trek je hem aan en dan zit hij vast.
En dan is hij eigenlijk als het ware geblinddoekt? Ja, dan ziet hij niks meer. En dat doe je dus eigenlijk, dat gebruik ik eigenlijk niet zo vaak. Alleen als die ergens bijvoorbeeld, als je ergens moet wachten en je bent een andere vogel aan het vliegen, dan wil hij ook. Want iedere keer als hij de fluit hoort en de handschoen ziet, willen ze ook vliegen. En dan worden ze onrustig en zo en dan vliegen ze af. En dit is om ze rustig te houden. En hoe doe je dat bij een buizerd? Een buizerd niet, die huiven we niet. Ja, hoe krijg je die rustig? Nou ja, dan moet je maar zodanig dat hij het niet ziet of zo. Hè? Maar dit wordt ook gebruikt bij de jacht. Ah. Want als je natuurlijk gaat jagen met je roofvogels, dan ga je meestal met meerdere valkeniers, ga je het veld in en dat is heel fijn. En dan heb je soms ook, ieder heeft een vogel bij zich en één vogel mag achter de prooi aan. Maar ze willen allemaal. En dan zet je ze een huif op om ze, dan zien ze dus niet dat er prooi voorkomt en dan blijven ze rustig. Ja. Dus daar is dat eigenlijk voor. Of als je een hele drukke plaats bent met heel veel mensen en honden, dan zet je het ook op. Ik snap het. Maar het is alleen bij valken, hè? Ja. Oké. Stel nou dat zo'n roofvogel toch wegvliegt. Hoe kom je dan erachter wat je is? We doen ze een zendertje aan. En we hebben hier verschillende zenders. Dit is dan voor de arend, die is wat groter en wat zwaarder. Dit is voor de vogels die tussen de kleinste en de arend in zitten, dus de middelmaat. En dit is dan voor de kleinste vogeltjes. En die doen we met een clipje aan de potering. Ze hebben allemaal een potering aan van de kweker. Dan doen we dat aan en dan hebben we een ontvanger met een antenne. En daar, als ze wegvliegen, gaan we op zoek met die ontvanger en die antenne. En dan kunnen we ze dus altijd... die ontvanger, die draag jij in de kist of zo? Die neem ik gewoon mee dan. En daar heb ik een antenne bij. En dan, ik heb een heel ouderwets systeem nog. Ja, dus maar het werkt wel. Maar het werkt en ze vliegen bijna niet meer weg bij ons. Nee. Dus ik heb het eigenlijk bijna niet meer nodig. Maar de keer dat er iets gebeurt, dan vind ik ze altijd terug. Ja. Ik heb ze altijd teruggevonden, dus het werkt perfect. Maar stel nou dat ze in het jaargetijde van de paring zijn en in het wild. Heb je dan ook wel last dat ze weg willen vliegen? Of dat er Nee, eigenlijk niet. Nee, dat wordt heel vaak gedacht, maar nee, ze vliegen eigenlijk... Ja, vooral nu we een eigen terrein hebben, we doen alles op eigen terrein. En dat is voor hun bekend. Ze hebben daar hun volières, het is een veilige plek, ze krijgen daar eten. Dus ze doen allemaal hun ding, maar ze hebben eigenlijk niet de neiging om weg te vliegen. Ja, een heel enkele keer is. Of als er bijvoorbeeld iets gebeurt, of wilde roofvogels boven ons of rond het veld als we aan het vliegen zijn. Er zijn ook vogels die... Kijk, een wilde roofvogel boven je, een grotere, die is gevaarlijk. Want ze duiken naar beneden op de prooi. En als een vogel van mij daaronder zit, die weet ook wat die vogel kan doen. Ja. Dus dan heb je nog wel eens dat ze zich verschuilen in een boom en wachten tot die vogel weg is. Of dat ze er vandoor gaan. Ja. Dat gebeurt wel, maar bijna niet meer. Maar jouw vogels hebben allemaal het eigen territorium daar, dus zo doen, hè? Ja, maar dat weten die wilde vogels niet. Nee. Dus die zien daar vogels van ons die denken van, of het is een vijand of het is een prooi. Ja. En die komen dan eens kijken. Maar nu zijn er natuurlijk altijd heel veel mensen bij ons, om ons heen, als we demo's doen of wat dan ook. En dan komt die wilde roofvogel natuurlijk nooit naar beneden om een vogel van ons te pakken. Maar dat weten die vogels niet, want die handelen nog uit hun natuur. De natuur zit nog steeds in onze vogels ook. Ook al zijn ze gekweekt, het is heel sterk nog. Ja. Dus die handelen net als de vogels in de natuur. Ja. En daar moet je ook altijd rekening mee houden. Maar dat vind ik juist mooi. Het zijn gekweekte vogels, er komt dus niets uit de natuur, maar ze handelen nog net als vogels in de natuur. Nou, eigenlijk zijn het gewoon atleten eigenlijk, hè? Ook, ja, zeker. Want er hebben we een heel mooi filmpje van, dat er een vogel op een... sta je zo te draaien. Zullen we even naar kijken? Ja, dat is goed. Okay. Graag. Nou, ik denk dat de beste keeper is van heel West-Vlaanderen. Zoals hij uit de lucht geplukt. Ja, dat is natuurlijk gedrag, hè? Ja. Zo doen ze het in de natuur ook. En wij laten eigenlijk... Ik zelf laat heel graag natuurlijk gedrag zien van de vogels. Omdat dat mooi is voor de mensen. Want dat zie je niet zo vaak in de natuur.
En ja, ik vind het fijn om dat te kunnen laten zien. Want je ziet echt hoe die zus zijn prooi pakt. Maar zo doen ze het. Zo pakken ze ook een vogeltje uit de lucht. Ja. Ik zag pas geleden nog 2 slechtvalken bij de koertours van Doel, Baltse. Ja. Geweldig, hè? Prachtig. Hoe mooi zegt dat Ja. is. Hè? Ja, dat blijft het allermooiste natuurlijk. Ja. Zeg maar, die atleten moeten natuurlijk eten. Ja. Nou, wat krijgen ze dan allemaal? Nou ja, Je hebt vlees. iets meegebracht? Ja, ik heb iets meegebracht. Vlees Nou, natuurlijk, ja. Ja. Ze eten alleen maar vlees. En ja, ik heb nu ook een zeearend, dus die eet ook vis natuurlijk. Maar de meesten eten alleen maar vlees. En dan heb ik heb geen vis meegebracht hoor. Duiven. Ja? Ze eten duifjes en dat is heel goed voer. Ze eten eigenlijk alleen maar de borst. Ik kan ze natuurlijk alles geven. In de natuur pakken ze ook een duif en die eten ze op. Maar de borst is gewoon prachtig mooi rood vlees. En ja, dat vinden ze heerlijk. En dat is ook heel voedzaam, dat is heel goed. Ja. Dus, maar ik geef ze ook wel eens een vleugel om ze lekker bezig te laten zijn. Dan plukken ze de vleugel, de veren er allemaal af. Ze schrapen het vlees van tussen de botten. En dat vinden ze, dat is ook weer goed voor hun snavel. En gewoon, dan kunnen ze zich lekker uitleven. Maar ik maak ze wel altijd schoon voor ik ze geef. Want ze kunnen ziektes hebben en die ziektes kunnen overgaan op mijn vogels. Oh ja. Ze gaan eerst allemaal in de vriezer om ziektes eventueel, dan dat er alles dood is, bacteriën of noem het maar op. Maar dan ontdooi ik ze en dan haal ik ze toch nog, dan maak ik ze schoon en ze krijgen meestal alleen de borst of een duivenpoot of de vleugels. Maar de kop en de krop en de buikinhoud, de darmen en zo krijgen ze niet. En dit is dan Want voor de ziektes kunnen overgaan van vogel op vogel. Jij zegt niet, dus niet voor de visarend, dat is duidelijk. Voor welke... Nou, hij eet het ook hoor. Of visarend zij. eet ook een duif? Nee, de vis, het is een zeearend. Die eet Oh, ook de duif, zeearend. ja, die eet vlees, maar ook vis. Ja. Ja. Zeg, en al die andere roofvogels, eten die ook duif? Ja, de uilen wat minder, de grote uilen wel. Eten, ja? Maar de kleintjes zijn er niet zo gek op, maar die eten veel muisjes, hamstertjes. Heb je die ook bij? Ik heb, ja. En kuikentjes natuurlijk. We hebben kuikentjes voeren we. Ja, het is heel zielig allemaal, maar het wordt er allemaal voor gekweekt. Laat maar even goed aan de camera zien. Dan. Ja, even kijken. Dit is dan, het zijn de kuikens. Grote, kleine, gekleurde. We hebben alle soorten en maten. En dat krijgen ze ook met training. En die gele kuikentjes gebruik ik heel veel voor trainen en voor shows en zo. Want dat gele, dat kennen ze en dat is heel aantrekkelijk. Dus dan komen ze daar, willen ze heel graag hebben, dus daar komen ze op af dan. Vinden ze heerlijk. Er zit ook nog een dooier in het kuiken. Die vinden ze ook heerlijk en dat is ook heel goed voor hun. Dus de kuikens voeren we dan, die gebruiken we bij de training. En daarnaast krijgen ze alles wat ze nodig hebben. Want kijk, een kuiken is makkelijk te doseren. Ja, en dat klinkt heel vervelend. Maar we geven niet iedere keer een kuiken als ze bij ons komen. Ja. We geven ook pootjes. En die zijn wat kleiner, maar dat is dan een lekker hapje op je handschoen. En dan kun je hem vaker vliegen laten komen enzovoort. Want als je iedere keer een kuiken geeft, dan hebben ze na 3, 4, het ligt eraan hoe groot de vogel is. Maar gewoon kleine vogeltjes, die hebben dan met 1 of 2 kuikens al genoeg. Ja. Dus dan doe je het in stukjes en dan kan je heel, heel lang vliegen. En dan geven ze iedere keer een lekker stukje. Hamsters geven we ook natuurlijk. Ja, laat maar even zien. Ja. Hamsters, alle soorten en maten. We hebben ook, dit is een cavia volgens mij, of zoiets. En ratten geven we ook. Dus we hebben eigenlijk van alles wat. Duif, kuikens, muizen. Ik heb nu geen muisjes bij me, maar wel hamstertjes in alle maten. Ja, en dit is ook nog een grote, zie je. Dus kuikens en duiven, dat is eigenlijk wel een beetje het voornaamste wat ik voer. Ja. Helemaal goed. Ja, dan zijn natuurlijk de toeristen, hè, die dus van jouw hobby komen genieten. Ja, maar ook veel mensen uit de streek hoor, toch wel. Ja. En geef je dan ook workshops of zo? Ja. Er is in het filmpje al van genoemd, maar wanneer zijn die dan? Is dat op aanvraag? Dat kan ook, als je met een groepje mensen, dat wordt ook gedaan, een groep vrienden of een groep familie, die willen een workshop, dat kan ook geregeld worden. Eigenlijk alles kan geregeld worden. Okay. Grote groepen, kleine groepen, we doen eigenlijk van alles. Okay. En ook op aanvraag, we doen ook familiefeesten, bedrijfsfeesten, kinderfeestjes. Kinderen vinden het echt geweldig, we ontvangen scholen. Het is echt fantastisch. Nou, dan wil ik jou hartelijk danken natuurlijk en aan de camera laten zien wat de nieuwe folder is van Valkeniershof. Een unieke belevenis. En dat is het. Ik hoop dat de mensen die gekeken hebben, dat die het begrijpen
waar Marina mee bezig is. En ook genoten hebben van haar uitleg. Marina, hartelijk dank. Ja, dankjewel. En we komen Graag zeker weer gedaan. een keer langs binnenkort. Hè? Ja, Ik heb ik ben altijd genoten ook welkom. Hè? toen wij bij jou op bezoek waren. En Ja. veel succes. Dankjewel.